op een gekte in mijn holle. Ik kon hier en daar wat advies geven en wat dingen wat dichter bij elkaar brengen als het misschien niet even helemaal duidelijk was. Ja, en uiteindelijk hebben we een prachtig product gekregen. Ja, een boy die elke dag om de was was in op de fiets tot dat zijn basis in hem zei dat hij het oren van die ziekte. Hij die eerste te verkracht toen het normaal met functioneert. En in die kan hij nog wat te dan dat de dit jaar komen er wel een aantal mooie dingen aan. Vandaag is toevallig net een nieuwe track van me uitgekomen samen met Dr. Peacock, The Future. Dat is de single van mijn nieuwe album. Mijn nieuwe album die komt uit 31 januari. Dus ja, daar kan ik nou toch wel meteen even de aandacht op vestigen. En dan dit jaar, ja, 30 jaar The Mouth of Madness. En daar wil ik wel wat aandacht aan besteden. Er zijn wat dingen waar we over spreken. Ik hoop een mooi feest te geven. Waarbij ik toch mijn hele historie wat kan laten zien, hè, vanaf het begin.